de kroon, dat is de kroon. Ja, kroonkleren en kroonkleren, staat maar over ons. Onze dansmarietjes hoeveel apen, apen, apen trots op zijn. Vanwege het fantastisch wat je voor ons doet. En je doet en het ganse jaar trainen en dan ook met ons naar alle recepties en zittingen. En dan gaat je dansen, vanwege het fantastisch. En daarvoor wil ik een volwaardig applaus voor onze dansmarietjes. En dan deed ik in het woord terug, nee, dat nemen ze, dat is goed. Nee? Komt je allemaal ons feliciteren, inclusief de jeugdraad? Dan is dat prima. En daar staat voor ons de jeugdraad. En een minuutje gemaakt door Joyce. En ook onder andere door Joyce. Ze zijn er fantastisch uit. Pie, alles goed joh? Ja? Nee? Goed, dan zou ik zeggen, kom langs en kom eens feliciteren.
is te koud.